De Amerikaanse acteur Joseph Siravo is op 64-jarige leeftijd overleden. Hij was vooral bekend van zijn rol als Joni Soprano in The Sopranos. Siravo stierf zondag volgens verschillende media aan de gevolgen van darmkanker. Tekst gaat verder onder advertentie: riep mijn lieve vriend die een ongelofelijke strijd heeft gestreden, schrijft Gary Pastore, die ook in de serie The Sopranos speelde, op Instagram. Ik zal je missen. Ik zie je aan de andere kant. Zo luidt zijn bericht. Ook nabestaanden van Siravo en andere collega-acteurs brengen op social media een ode aan de acteur. Siravo speelde meerdere afleveringen in The Sopranos en was daarin de vader van hoofdrolspeler Tony Soprano. Daarnaast had hij rollen in OVS The People, American Crime Story en de films Vice Girls en Carlito's Way. Ook op het toneel was hij succesvol. Zo speelde hij onder meer in de musical Jersey Boys, Buzzelets Blok, ADS.